Kunstenaarsvereniging Werkplek exposeert met 8 leden in een boekhandel aan de voorstad in Tiel. 2 van de exposanten zijn aangeschoven aan tafel om meer te vertellen over de expositie en de activiteiten eromheen. Nou, welkom, wat fijn dat jullie aanschuiven. Ja, als ik dan denk kunstenaarsvereniging en dan met name Werkplek, dan denk ik logisch, kunstenaars, dat zegt natuurlijk al wat. En dan de naam Werkplek. Maar wat doen jullie en hoe lang bestaan jullie al? Zal ik het? Nou, de Werkplek, die naam, die is eigenlijk ontstaan toen ik 25 jaar geleden met een collega dacht, we gaan een werkplek, echt letterlijk een werkplek maken voor kunstenaars in het rivierengebied. Mm-hmm. Je hebt in de grote steden, ik ging naar Nijmegen, naar Den Bosch en naar Utrecht om voor speciale technieken of om bronzen te gieten. En mijn collega die ging in Utrecht naar een grafisch atelier. Dacht, god, waarom doen we dat niet in Tiel? Dus daar is eigenlijk, toen zijn we begonnen met het onderzoeken of we een werkplaats in Tiel konden maken voor kunstenaars in het riviergebied. Nou, dat is na een jaar bleek dat dat niet haalbaar was. En toen hebben we dus gezegd, nou, dan maken we een kunstenaarsvereniging. En dan gaan we kijken wat we samen, gewoon vanuit onze atelier, samen kunnen organiseren. Of elkaars werk kunnen stimuleren en onder de aandacht kunnen brengen. Ja, en hoeveel kunstenaars zijn er dan nu aangesloten bij jullie? Volgens mij, Francisca, zijn het er nu 44. Ja, dus het wisselt wel. Afgelopen week is er iemand bijgekomen uit Culemborg. Ja. Oh ja, zag ik, ja. Ja, want jullie zitten dus niet alleen in Tiel, want je zegt er is iemand bijgekomen uit Culemborg. Waar komen de kunstenaars vandaan en waar moet het uit het rivierengebied, ja, natuurlijk. Maar er zijn ook mensen die hier gewoond hebben en zijn verhuisd naar weet ik waar. Hilversum, we hebben iemand in Hilversum. En Utrecht? En we hebben in ook Noord-Holland zit ook nog iemand die. Ja, maar de doelstelling is eigenlijk kunstenaars uit het rivierengebied. Ja. Ja. En er zijn ook, ze hebben ook kunstenaars uit het land van Maas en Waal. He, dus het is eigenlijk, maar goed, het moet wel een beetje in de buurt, ja, bij elkaar zijn, liggen. Ja, ja, het moet niet zo zijn vieren. Ja, dat je in het zuiden woont en dan bij jullie kunstenaarsvereniging. Nee. Het is ook niet haalbaar voor die kunstenaars, want dan moeten ze veel te verreizen als wij iets leuks willen doen. Dus ja, want nou, leuk, iets leuks doen. Want op zich doen jullie best wel hele leuke dingen aan exposities, mm-hmm, en dat soort zaken. Vaak in kerken eigenlijk. En wat is de reden dat het dan vaak in een kerk is? Nou ja, we hebben natuurlijk in Culemborg een prachtige kerk. Ja, zeker. Waar die we dan, die moet je afhuren, hè. Je kunt tegenwoordig ook in de kleinere dorpen, een kerk, de kerken, die moeten allemaal geld genereren. Ja. Inkomen, en die kun je dan huren. Het zijn vaak mooie locaties. Maar we hebben nu ook in de synagoge in Buren, die wordt dan afgehuurd. Het is deze week afgelopen. 3 nieuwe kunstenaars, nieuwe leden hebben daar een tentoonstelling. Ja, mensen die nieuw zijn als lid, die krijgen een tentoonstelling. Dat is later bijzonder ingevoerd. Ja, ja, ik heb dat nooit gekregen. Jij natuurlijk ook niet. Maar dat is sinds een paar jaar volgens mij. Hè? Ja. Dus dat is natuurlijk wel aantrekkelijk. Ja, leuk om op die manier dus lid te worden. Want ik neem aan dat je lid wordt, hè, ook. Mm-hmm. Ja, je kunt ook niet zomaar lid worden. Nee, er moet een hele ballotagecommissie zit daaromheen. Nou, er wordt wel gevraagd. Je krijgt wel een gesprek met een aantal kunstenaars. En die willen wel kijken of jij past binnen onze doelstelling. Mm-hmm. En er is dan een commissie en die wisselt. Maar, nou ja, je kunt je aanmelden en graag. We willen graag, de groter hoe groter hoe beter. Maar we willen ook wel een stukje kwaliteit waarborgen. Dus. Maar goed, ja, dat heel even hadden we het al over exposities, hè, exposeren. Mm-hmm. Nu gaan jullie exposeren op een, ik vind het een bijzondere plek, want het is in een boekhandel. Ja. Hoe kom je op het idee om dat in een boekhandel te doen? Nou, dat is eigenlijk een idee van de kantoorboekhandel Arends. Die is samengewerkt met Tomei. Die zit volgens mij ook in Culemborg. Klopt. Dat is een hele enthousiaste ondernemer. En we hadden doorgekregen dat hij ook wel iets met kunst wilde. Ze hebben een hele grote boekhandel, maar boven zit een ruimte waar eigenlijk niks mee gedaan werd. En ze hadden echt, het was echt heel kort dag. Hij wilde heel graag die ruimte beschikbaar stellen voor kunst. Ze betaalden daar een kleine vergoeding voor. Ik dacht, nou, dat is een plek om iets te doen. Dus we hebben nu voor 4 maanden heeft de vereniging die ruimte gehuurd. Nogmaals tegen symbolisch bedrag. Mm-hmm. En 1 tentoonstelling is nu geweest. Een duo tentoonstelling van 2 leden. En december is natuurlijk kunstmaand. De cadeautjesmaand. Ja, ja. Ik dacht van, goh, dan wordt dan een verkooptentoonstelling. Oh, mooi. Nou, dan kunnen leden zich aanmelden. Wie wil er meedoen? En dan kijken ze van, kunnen maximaal zoveel kunstenaars. En dan gaan ze kijken, nou, die komt het eerst. Dus dat is dan. Maar goed, uiteindelijk zijn we met 8 kunstenaars. Waaronder Francisca en ik, Marie Jongbloed,
Henny Zitman, Eten heeft de Gaaf. Ja. Ja, het zijn de meeste, jij komt uit Culemborg en nog iemand uit Gelder. De meeste komen dan wel uit Tiel. Ja. Maar goed, dan ga je samen kijken hoe gaan we dat doen. Ja, en wat gaan we dan zien? Want jij heel divers. Daar. Ja, wat maak jij zelf voor kunst? Voor mij zijn er voornamelijk eigenlijk landschapjes in gemengde techniek. En daarnaast nog twee aquarellen met Italiaanse onderwerpen. Dus Italiaanse markt, dus heel vrolijk om te zien. Heel veelkleurig. En daarnaast heb ik er mappen liggen waarin werk zit in passepartouts. Dus dat is dan relatief gunstig geprijsd. Maar daar moet iemand natuurlijk dan nog wel een aardige lijst omheen regelen. Ja. Nou, we hebben allemaal gekeken hoe kun je nou in de decembermaand kunst laagdrempelig maken. In de zin van dat we allemaal iets presenteren. De meeste mensen presenteren werk wat... Nou, wat niet het duurste werk is, is uit jou. Hè? Dus er hangt geen schilderij van 2000 euro. Nee. Voor gemiddeld genomen inwoner is dat betaalbaar. Wat er hangt, wat er staat, is voor iedereen is daar wat bij. Kijk. En de een die heeft Lieke Smit uit Geldermalsen, die maakt keramiek. En die heeft daar zo ontzettend leuke objectjes staan. En kleine objectjes en wat grotere. Zij werkt ook in de horeca. Zij maakt ook, voor haar is koken ook kunst. En zij maakt ook heel veel keramiek, wat vissen, wat ze verbeeldt vissen. Oh, ja. En ik denk dat mensen in de omgeving haar werk wel kennen. Maar goed, zo heeft iedereen gewoon in die galerieruimte, zeg maar, zijn eigen tokootje gemaakt. Ja, leuk. Ja, en het leuke is dat we dus, als de mensen komen, dat je dus het werk wat je ziet, kun je ook meteen, kun je kopen. Kun je meteen meenemen. Meenemen. Bij de kassa bij Tomei kun je het afrekenen. Dus dat is ook laagdrempelig. Nou, het zou mooi zijn als dat dan iedere moment aangevuld moet worden, ja, toch? Ja. Ja, dat is ook, dat moet dan ook, ja. Ja, en wat is dan het verschil tussen jullie twee als het gaat, want je zegt al, het is heel erg divers, hè? Ja. Maar wat is het verschil tussen jullie twee als het gaat van de ene met name landschapjes en dat soort dingen, zeg je? En volgens mij doe jij meer aan snel portretschilderen, of niet? Nou, ik maak getekende impressies op festivals. En ik heb 10 jaar op Noordje Jazz. Ik maak dus getekende impressies van momenten in theater of op festivals. Maar ik maak ook driedimensionaal werk. Ik maak ook films, maar die zijn dan niet te zien. Maar ik maak ook objecten. Dus ik heb uit mijn collectie objecten heb ik wat kleinere betaalbare objecten uitgekozen. En er liggen ook tekeningen die ik bijvoorbeeld afgelopen zomer gemaakt heb. Ja. Festival in Tiel, de Langse Dijken. Dat is zo leuk. En denk, oh ja, nou, die ga ik dan laten zien. Heel veelzijdig vooral dus. Ja, heel veelzijdig. Ja. Ja, en wat ik zelf ook het leuke vind eigenlijk, is dat er niet alleen een expositie is, maar er zijn ook activiteiten aangekoppeld waar mensen aan deel kunnen nemen. Ja, dat maakt het levendiger natuurlijk. Ja. Is dat iets wat jullie altijd doen of heb je daar nu bewust voor gekozen? Dat doen we niet altijd. Nou, maar dat is iets wat ontstaat als je dus met een aantal mensen samen bent. We hebben verkooptentoonstelling. En dan zijn er een paar mensen die trekken die kar en die gaan overleggen. En dan ga je brainstormen. En dan, ik had iets van, als we dit doen, dan moeten we ook zorgen dat we het echt laagdrempelig maken. En dat het publiek ook mee kan doen. Of kan zien hoe een kunstenaar werkt. Want wij moeten, vergeet niet, het is een verkooptentoonstelling. En die duurt de hele maand. En die tentoonstelling is 's ochtends, 's middags, koopavonden, koopzondagen. En dan moet er echt iemand zijn. Ja, ook. Ja. Dus we hebben een hele supportlijst. Kunstenaars zitten daar, maar ook vrijwilligers. We hebben bijna alle dagdelen nu gevuld. 3 na. En dan dacht ik, dan is het toch ontzettend leuk om dan... Je kunt daar gaan zitten en mensen iets vertellen, maar je kunt ook iets gaan doen. Ja, is dat leuk. Dus in diezelfde ruimte waar de expositie is, het is zo groot. Zijn ook de activiteiten. Ja, dit kan daar. Dat is zo leuk van de ruimte. Het is een mooie ruimte. Ja, het is echt geweldig. Ja, dan moeten mensen echt komen kijken. Nou, sowieso denk ik dat leuk is qua expositie, als ik het zo hoor. Maar wat zouden mensen kunnen doen? Wat zijn er voor activiteiten op welke dag? Kunnen een portret laten maken. Oh, mooi. Of van de hond. Ja, dat ga jij doen. Dat doe ik. Ja. Ja, en dan, jij geeft een workshop? Nee, ik ga ik teken al mijn hele leven, teken ik, en ook op locatie. En ik heb de afgelopen jaar heb ik het een paar keer gedaan met mijn kleinkinderen op Koningsdag. Van, nou kom, dan gaan wij portretten tekenen. En ik heb dat ook met volwassenen gedaan. Dus iemand gaat naast mij zitten. Mm-hmm.
heb hier mijn tekenblad en daar, je neemt je model, je wil je kind laten tekenen en ik ga dat samen met iemand doen. De ene helft van het portret is door mij getekend en de andere helft door iemand die nooit getekend heeft. Maar het is zo leuk, weet je, dat je dat kunt sturen en dat je dan ziet. Ik heb het nu een paar keer en dan ontstaan er portretten. Het zijn impressies, hè? Maar meestal lijken die mensen wel. En ik zie degene die naast mij zit, die zit helemaal zo van... Oh ja, één lijn, hè, weet je. Ik moet het losse lied. Gewoon dit, zoals ik het doe, moet jij aan de andere kant doen. Dat is zo leuk. Ik denk, nou, dat ga ik daar doen. Ja, leuk. Ja. Maar jij zegt, ja, ik sla eigenlijk aan op het moment dat je zegt... portretten of een tekening van een hond maken. Hè. Ik heb natuurlijk een hondje. Oh, ja. Maar als ik die dan meeneem naar jou, die kan toch niet een uur stilzitten? Nee, niet een uur. Nee, dan moet het een vlotte tekening worden. En eerlijk gezegd ben ik er nog steeds niet helemaal uit met wat voor materiaal ik zal werken. Maar dat laat ik denk ik ook een beetje afhangen van wat ik voor me krijg. Ja. Ik heb niet zo lang geleden katten gedaan. Ik heb eigenlijk minder met katten, moet ik eerlijk zeggen. Maar toen dacht ik, god, het is net zo'n kat geworden die ook in de Cats optreedt. Dat deed hij me gewoon aan denken. En dat is zo... Ja, zo'n lawaaikat, het haar dat alle kanten uitgaat. Nou, bij zo'n hondje heb je dat natuurlijk ook. Maar dan kun je natuurlijk heel leuk suggereren. Ja. Als het maar niet permanent beweegt. Dus dat kan lastig worden. Ja. Maar dan kan ik in geval van nood misschien nog even snel een foto maken. Precies, zeggen, ja. Nou, ik maak het thuis wel af of zo. Maar ja, kijk, het is ook veel goedkoper dan wanneer iemand echt een opdracht geeft. En het moet in het atelier gebeuren. Dus dat maakt wel echt... flink verschil. Ja, want het kan heel leuk zijn, korte dingen. Ja. Maar dat is dan wel tijdens de openingstijden ook van de winkel. Ja. En doe jij dat een specifieke dag? Ik doe dat op de dagen dat ik suppose ben. Ja. Dus volgende week zijn er 2 dagen. De zaterdag en de zondag. Je had 8 en 9 december? Ja, 8 en 9. Maar zat jij nog 30 december? Ochtends of middags? Middags. Oké. Maar die informatie kunnen ze straks ook vinden op onze site, hè, van de werkplek. Maar noem vast de website. Hebben we die vast 1 keer gehoord? www.kvwerkplek.nl. Ja, daar zijn in ieder geval die data te vinden. Ja. Moeten mensen zich daar überhaupt dan voor inschrijven? Nou ja, dat werd mij natuurlijk eerder gevraagd. Van hoe gaat dat dan eigenlijk? Ik dacht, nou, het zal wel niet zo stormlopen. Misschien vergis ik mij. Misschien onderschat ik het. Maar ja, dan kunnen ze eventueel ook een mailtje naar me sturen. Want dat staat volgens mij ook wel weer ergens. Maar maar goed, dat is dan, ze hebben jouw naam. Ze weten dat jij dat doet. Voor mij is het improviseren. Ik denk, nou, ik heb 3 activiteiten. Ja, voor mij wordt het ook... Ik zie wel, weet je. Het enige is alleen... Improviseren, ja. Ja, en als er mensen komen en het is vol. Ik heb ook 1 dagdeel en dan komt model Molly Holmes... Dat is echt ontzettend leuk. Het is echt een verrassing. En dan ga ik model tekenen. Dat doe ik heel veel. En iedereen mag meedoen. Ik schuif me aan als het vol is. Ja. Dan moet je maar wachten tot iemand weggaat. Oh ja, dat is ook een goede instelling, toch? Ja, en bij mij kunnen ze dan ook zeggen... Zo, nou, kan ik dan straks terugkomen? Ja, dat kan kom ook. Kom maar zo laat. En ik denk dat ik een papiertje er dan heb... dat ik gewoon opschrijf, dan komt die terug. Ja, ja. Want jullie zijn officieel met z'n drieën. Ja, Marie Jongbloed heeft ook activiteiten. Van mij is de 3e activiteit is nog dat ik mensen op een stukje perspex een herinnering die op je telefoon staat. Neem je telefoon mee en dan ga ik zorgen dat jij die tekening maakt van je afbeelding op je telefoon. En die komt op perspex. Dat is ook. En Marie Jongbloed, die gaat, daar moet je wel voor aanmelden. Maar er ligt een formulier in de ik noem het nu de galerie, in de winkel, in de tentoonstellingsruimte. Zij gaat laten zien hoe je een monoprint kunt maken. En dan mogen mensen zelf aan de slag. Dus 3 kunstenaars en het zijn totaal dus 6, 7, 8, 9, 10 dagdelen dat er activiteiten zijn. Ja, leuk. Superleuk. Ja. En dan sluiten jullie af. Ja, dat zal dan niet de 31ste zijn, maar de 30ste neem ik aan. Ja. En de 30ste zit ik er in elk geval. Oh ja, dat zit jij dan nog. Ja. En wat zijn dan, zijn er dan al plannen voor het nieuwe jaar? Of zeg je dan van nou, weet je... Ja, januari is er weer wat. Volgens mij zijn 8 en Eve te graaf in januari. Dan is een duo. Maar doe nu ook mee, hè? Oh ja. Een echtpaar dat eigenlijk heel verschillende dingen maakt. Ja. Al die 4 maanden zijn nu geboekt, vol, zeg maar. Die zijn gepland. Ja, ja. En wat er daarna gebeurt... Moeten we nog even kijken. Het is voor ons en voor Gerard en mij is het het is nieuw. Dus kijk hoe gaat het. Misschien gaan we daarna wat door of gaat er wat anders komen. Dat weet ik niet. Nee, maar voor nu is het natuurlijk heel leuk dat dit te doen is. En in ieder geval de
De expositie is gratis, toch? Die is gratis, toegankelijk voor iedereen. Ja, dat is voor alle... En alleen de activiteiten, daar wordt dan wat voor gevraagd. Ja, en tenminste in mijn geval is het modelteken is gratis. Als je eigen materiaal maar meeneemt. En voor het andere vraag ik een kleine vergoeding voor de materialen. Ja. Noem even de website nog één keer waar de mensen de informatie die ze nu ook hebben gekregen nog terug kunnen lezen voor als ze toch ergens aan mee willen doen. www.kvwerkplek.nl. Ik wens jullie natuurlijk heel veel succes en vooral ook heel veel plezier. En ik zie jullie graag een keer terug op het moment dat er nog wat te vertellen is over een nieuwe expositie. Fijn dat jullie er waren. Dankjewel.